5 páginas largo, señora Presidente, Raad van Advies na 2005 tabisa que a lei que depois toch Parlamento aprovar está contra a nossa Constituição. A conclusão do Raad van Advies na 2005 é o seguinte. De Raad komt tot de conclusie dat de onderhavige voorstellen beter op het niveau van artikel 38 van het Statuut voor het Koninkrijk tot stand kunnen worden gebracht. Op deze wijze krijgt de regeling de status van koninkrijksrecht en prevaleert zij boven landsregelgeving. De Raad wil benadrukken dat het heel wel mogelijk is bij landsverordening een orgaan voor onafhankelijk financieel toezicht in te stellen. Echter, er kunnen bij landsverordening geen bevoegdheden dan wel verplichtingen worden overgedragen aan Nederlandse CQ-koninkrijksorganen. Etabisa, de Raad kan zich op grond van het bovenstaande weliswaar met de doelstelling toch wegens de strijdigheden met het statuut en de staatsregeling niet met de inhoud van dit ontwerp verenigen. Pues ya acaba en 2005, señora Presidente, Raad van Advies doen un consejo boncla riba e parte di supervisión financiero. Eta bisa, por regla esa aquí, pero vamos a regle en una forma no anticonstitucional. Então, me pergunta na Primeiro-Ministro, senhor Mike Eimanta, su pensamento riba e consejo aqui de Raad van Advies na 2005. Me quer compreender quanto valor senhor Mike Eimanta hecht na consejo de Raad van Advies e vooral riba tópico aqui.